camping gaan we direct richting de gletsjer. 5 kilometer tot de parkeerplaats. Dan weer een zware wandeling. 2 uur heen, 2 uur terug. Dan zoeken we een andere camping op. Deze was wel erg vol. Dit is een mooi stukje langs het fjord. Nu rijden we richting Boer. Daar is de gletsjer al. Heel dichtbij. Ik nog een heel eind lopen. Straks. Niet te hard stampen. Twee handen. Bij de gletsjer. Het pad houdt hier op. Hier geluncht. En daar kan je de rivier allemaal dicht. En nu gaan we weer terug. Terug naar de fietsen. En nu maar afdalen. Touwen. Dit is Odda. Mooi weer. Naar een trollenstoel. Oh, een leuk voor het raadplaatje. Een foto van.
camping in Eikhamrane. In de volgende aflevering fietsen we verder noordwaarts richting het Sonjefjord.